This is number one. Dynamite. Here we go. That's it. Bedankt voor het kijken van deze video. Vond je deze video nou leuk, dan blijf vooral zitten, want dadelijk komen boven 2 icoontjes en daar kan je op klikken om nog meer leuke video's te bekijken hier. En dan zie ik jullie weer in de volgende video. Tot snel.